Nou jongens, daar zit ik eindelijk weer. Op de bank van Chill React. Samen mooi. Hier. En om te starten beginnen we met een K-pop video. Is de serie? Heel veel zin. Hoe heet ze? Deze is van Kepler en wat nummer up. Let's go! Let's go! Groepsfoto. Het is wel heel schattig bij Machinaal. Waarom geen zon en mooi die kleren on? Ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee. Ik vind het heel erg van die kinderserie die we zien. Lazy Town. Ja! Lazy Town. Dat is dit. Precies Lazy Town. Al die seconden hier kleuren altijd. Oh, dit is de rapper. Wat dingen gewoon 8 meiden bij elkaar? Ja, Johan of 8? Jochen, wat je even. Oh! Wacht even, 1, 2, 3, 4, 5, zo soort. Jochen. Schattig. Eeuwig. Het is... Jou meer K3-vibes. Ja, precies dat. Oh, ze zijn padvinders. Vind ik zo leuk dat iedereen het. Sommigen dan gewoon apart hier stellen en dan Ja. speel je wel weer heel schattig. Constant aan dansen, hè? Maar ik die kledingstijl is al je schattig geleerd. Dit ik weer. Ja. Allee, hebben we zo leren schattig, maar waarom dit? Emojis. Waarom? Oh. Waar gaat het eigenlijk over? Ik ga letterlijk move it. Zit nou move it. You can hear the Drumroll. sound. Oh, het is gewoon meer van. We beginnen gewoon aan imaginary land. Ja, we beginnen ergens kom maar in, hè? mooi. Let's go. Het is gewoon heel lekker vrolijk. Leuke hoed. Dit jou mij echt weer een beetje van die Disney vibes van, weet je wel, die Disney series. Channel. Ja, Disney Channel vibes. Ja. Precies dat. Van die fake achtergroen. Ja, dat. Oh. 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 Het is wel echt heel veel verschillende soorten elementen zitten we in. Ik zit Ja. van, waarom? Het is een drok. Oh, vet. Hey. Oh. Het doen misschien alles is wel weer goed. En de beat is lekker. Want we Ja. zitten wat heet iets saai, hè? Ja, precies. Hè? Ja. Green screen, yeah. Het houdt Oh, net op. nee, het houdt net op. Hoe lang ben je bezig met deze videoclip? I know. Een hele weekend? Zij valt echt op. Maar dat reden hier. Misschien is dat hun ding, ik wil dat iedereen een eigen personality heeft. Ja, zodat zeg maar hun eigen hierkleur is hun. Ja. Je bent echt gewoon drok. Weer heel heftig. Allerlei dingen, allerlei animations, allerlei Ja. kleuren, allerlei van alles en al wat. Ben je nou een vrouwelijk persoon? Zie je nou. Shania Kepler. Ik zit naar Kepler. Vet leuke K-pop als altijd vrolijk bent. Kijk eens bij. Ja. Hey. Duimpje omhoog. Zo zei ze, jongens. Vond je het echt leuk? Ja, dan ik heb weer lekker een duimpje omhoog bij u. Abonneer weer lekker op Chill. En dan zie je weer in de volgende video. Jongens. Hey, doei! Doei.